Dit is Den Haag in 60 seconden. Bezoekers van de stranden in Scheveningen mochten zondagmiddag de zee niet in vanwege een rode gloed in het water. De kustwacht gaat uit van dode algen, maar Rijkswaterstaat onderzoekt nog wat er precies met het water aan de hand is. Maandag wordt de uitslag verwacht. Politiemensen reageren maandag alleen nog op spoedeisende meldingen. En dat betekent dat er geen agenten komen als de veiligheid niet direct in het geding is. Politiemensen voeren acties voor een betere CAO. Een spoordek van 800 ton werd dit weekend 150 meter richting Den Haag Centraal geschoven. Het spoordek maakt deel uit van het nieuwe aankomst- en vertrekstation van de Erasmuslijn uit Rotterdam. En het AD valt maandagochtend weer gewoon op de deurmat. De drukkers bij de drukkerij van de persgroep zijn zondagavond weer aan het werk. Vrijdagavond werd het werk neergelegd vanwege het CAO-conflict in de grafische industrie. De drukkers willen een loonsverhoging van 2,5%. Dit was Den Haag in 60 seconden. Dag.